Hoe groot is de kans dat we er nu eentje gaan zien? Ja, het heeft vandaag wel geregend, dat is op zich gunstig. Het had wel een graad of 5 warmer mogen zijn wat mij betreft. Het is een beetje kil, hè? Dan hadden we sowieso wel heel aardige kans, maar ik sluit het zeker niet uit. Want het is nu wel echt donker. Dit is nu wel echt het moment. Ja. Voor de pad. Zeker. Het is nu, wat zal het zijn, een half uur nadat de zon echt onderging. Ja, het is nu 11:15. In het Zwanenwater zit sinds 2019 een diertje dat normaal gesproken helemaal niet in duingebied voorkomt, maar zich hier toch definitief gevestigd lijkt te hebben. De knoflookpad. Hoe komt hij hier? Ja, hij moet zijn uitgezet, want ze komen hier van oorsprong niet voor. Nergens hier in de kustduinen. Dus ja, dat moet een hobbyist zijn geweest, denk ik. Ja. Maar dieren kunnen zich toch verplaatsen? Ja, maar amfibieën zijn niet zo mobiel en zeker niet in het Nederlandse landschap, zeg maar. Dat is natuurlijk ontzettend versnipperd. Het knoflookpad komt niet van Overijssel naar Noord-Holland? Nee, uitgesloten. Nee. Is echt uitgesloten. De afgelopen weken werd er in de poeltjes in het gebied volop onderzoek gedaan naar de knoflookpadden. In de paartijd zitten ze in dit water om zich voor te planten en hun eitjes af te zetten. Met behulp van een onderwatermicrofoon kun je de mannetjes naar de vrouwtjes horen roepen. Het geluid kan heel lokaal zijn. We hebben avonden gehad, dan hang je hem er hierin en dan hoor je er hier eentje roepen. En dan hang je hem nog niet eens een halve meter verder en dan hoor je weer helemaal niks. Ik heb er hier duidelijk 3, Niels. Oh, nice. Je speurt niet speciaal bij de poel, hè? Nee. We lopen nu gewoon door een stukje duin. Ja, nou kijk, de voortplantingstijd is voorbij, dus die dieren die zitten nu weer in een landhabitat. Ja, en wat doen ze daar dan? Fourageren. De rest van het jaar staat natuurlijk een beetje in het teken gewoon van het jaar doorkomen. Saai boel. Ja. Ben je niet bang dat je erop gaat staan? Ja, soms wel. Dus het is inderdaad wel een kwestie van opzij kijken, maar ook waar je voeten neerzet. Ja. Heb je daar wat? Ja. Oh. Eentje gevonden? Ja, hier is een knoflookpadje. Oeh, wat klein zeg. Ja, dat is een beetje het formaat wat we hier veelvuldig vinden. En mannetje, vrouwtje, kun je er iets over zeggen? Nee, dit is echt nog wel een klein dier. Ik durf niet te zeggen of dit een mannetje of vrouwtje is. Als je hem nu op los zand zou zetten, dan graaft hij zich achterwaarts in. Want zo doen ze dat? Ja. Aan de hiel zeg maar, zit een metatarsusknobbel. Die is bij de knoflookpad groot en hard. En daar kan hij zich goed mee ingraven. Ja. Even een goede foto, want op basis van die rugtekening, je ziet een soort pijlvorm. Op basis daarvan kunnen we de dieren individueel herkennen. Ah, wat leuk dat we er eentje zien hoor. Ja. Daar ben ik ook wel blij om. Ja. De knoflookpad dankt zijn naam aan de geur die hij afscheidt als er gevaar dreigt. Behalve water om zijn eitjes in af te zetten, heeft hij zand nodig om zich overdag in te verstoppen. Inmiddels weten we uit onderzoek dat het met de voortplanting helemaal goed zit. Zo. Deze zit ook goed vol, zeg. Oeh. Jeetje. Hoeveel in totaal zouden we nu al zitten? Ik denk tegen de 300. Ja, zoiets. Het doel van die fuik is om te kijken, dus is voortplanting succesvol geweest? En met deze aantallen kan je er natuurlijk eigenlijk niet meer over twijfelen.